Een spoedrit van een ambulance. Een chauffeur wil vanzelfs maar één ding. Zo vlug mogelijk op het plak komen werd er wezen mat. Hoe rieden we nou? We rijden 160 km per uur. Oké, dit is wel echt hut, hè, in de ambulance. Dit is er aardig hard. Mochten zij oors nog 120 rieden, dat wordt 140. Ze mijen maar 40 kilometer harder rieden als het orendiekverkeer. En dat betekent dat, ik al eerder spoed bij, zij van 16 maart af het pedaal minder 4 indrukken mijen. Die richtlijn binnen voor de veiligheid, zowel voor uw eigen mensen als ik voor orenwerkgebroeders. En als dat verschil te groot maakt, dan neemt de onveiligheid onevenredig daar. Waar maar nou om tinken op dit moment? Op dit moment is het belangrijkste dat je ver genoeg vooruit kijkt en dat je anticipeert op de overige weggebruikers. Vraag is vanzelfs, wat voor effect had de snelheidsverleging? Beter zijn, hoe veilig is Friesland nog? Want de helft van Inders minder het rieden mijen. Ik denk dat in de praktijk niet heel veel uit gaat maken qua aanrijdtijden. Het is ook al in een goed dij, dus op het moment dat het toch al extra druk is. En natuurlijk de chauffeurs binnen hulpverleners, de verpleegkundigen binnen hulpverleners, die was zo snel mogelijk naar het plak van het incident, wat er dan ook maar aan de hand is. En die vinden dat vervelend dat ze net hudder rieden kennen. Maar ik ben natuurlijk daarvoor opgeleid, het ben professionals, ze weten precies wat ze door en ze weten waar de brancherichtlijn voor is. Maar stel nou, een ambulance met met spoed een slim zieke patiënt van ziekenhuis MCL in Ljouwert naar het UMCG in Greensland brengen. Op zijn route met de ambulance op alleenig de A-zone tussen Drachten en Greensland nog 120 km in uur rijden bij een spoedrit. In de meest gunstige omstandigheden docht een chauffeur er met 120 op de teller dan 9 minuten en 31 seconden uur. Van 16 maart af met diezelfde chauffeur nog maar 140 km in uur rijden. Hij docht er dan 11 minuten en 34 seconden uur. Een verschil van haast 2 minuten. Het belangrijkste is gewoon dat je door kan rijden. En met welke snelheid daarbij hoort, dat maakt niet veel uit. Maar als je maar door kan rijden, dat is het belangrijkste. Kun je ook zeggen, bij een spoedrit alle minuten tellen? Ja, dat klopt. Maar voor u is met name, dat nemen we dan glijdend vervoer, is ook heel erg belangrijk. Dus zo weinig mogelijk, outrem is zo weinig mogelijk oploeken. Dus mij gaan in het verkeer en dan helst die top van 120. Hoe het heel eind helst op dit moment ik net. En dus binnen jouw nij 16 maart nog lieke veilig als oors. We blijven altijd dezelfde zorg geven die we anders ook doen. En die is van een hoogstaand niveau.